Ja, dan weer TNCC met Dreadlock Holiday. Dan vanmiddag wordt er in het Kennis- en Informatiecentrum Terp Hegebeintem een bijzonder jubileum-expositie gehouden. Of iepen eigenlijk, van kunstenares Wiep de Wit. En Wiep is nou bij u in de studio allereerst lokmeester met het jubileum. Ja, dank u wel. Ja, daar ben ik heel blij mee. Ik viel mij Joert eigenlijk wel heel feestelijk. Ik hoop je dat ik wat feestelijk Ja, ik zoek echt zeker. Zeker feestelijk uit. Een beetje in het oranje. Ja, nee, voor mij, dit is voor mij wel een belangrijke dag. Ja, maar we hebben het over het zien hier? Of, het is 10 jaar dat ik daar voor het eerst exposeerd heb. En Hegebeintem is wel een heel belangrijk plek voor mij. Wij wennen in Verwert en ik had zicht op Beintem. En we hadden vroeger, we hebben trouwtjenester houden. Het kerkje. En ja, ik heb ook wat mooie geschiedenis. Dat just ik vaak in mijn werk weer waarom. Ja. Meestal is het materiaal wat al een geschiedenis had. En dat ik dan weer broeken ken. En dat vind ik eigenlijk het mooiste. Ja, want hoe is dat destijds begonnen? Hoe best op het idee kwam om dit te meidje? Ja, dat is een proces. Het is wel zo, ik heb hele goede tekendocenten gewoon in het voortgezet onderwijs. Dat weer op de RSG in Ljout. En daarna ben ik naar de PAO begonnen en daar heb ik specialisatieteken in die. En het mooiste cijfer, dat bloot me heugen, dat weer het cijfer op tekening en op mijn list. En daarna, dat joeg mij een hele stimulans. En daarna ben ik naar de academie gegaan om tekendocent te worden. En uiteindelijk heb ik dat volgen, ja. Ja, en op een gegeven moment, dan is er iets wat je inspireert, denk ik, om dit soort mooie... Ja, daar had even wat mij in de studio over zelf. Om deze mooie dingen te maken. Waar hij dan inspiratie helft ergens bij, neem ik op. Ja, nou, dat is voor mij net zo moeilijk. Ik zie overal mogelijkheden in. En ik mag graag erop uitgaan. Ik mag graag alleen nog fietsen. Ik mag graag rennen. En ik wil naar Boetenloon gaan. En ik vind altijd materiaal waarvan ik denk, nou, dat ken ik wat mooi. En dan weet ik soms dan het eerst wat het is. En dan, het komt dan ergens te lezen. En ik maak het zien. Dus ik werk heel chaotisch. Ik maak het soms zo stroffelijk. En dan denk ik, nou is het moment om dat even te broeken. Want als dan, mag ik daar al over vertellen? Ja, dat eerste beeld, die stien. Dat is heel leuk. Wij hebben een speciaal plak in Oostenrijk. Daar komen we elk jaar. En nou, de rivier. En dan zie ik een stien uit. En ik denk, dat klinkt wel wat mooi. En op die stien, dat weer mijn nieuwste ontdekking, van mijn ontdekking, heb ik het slik van het waardbroekt. En dat krakeleert dan heel mooi. Dan krijg je een hele mooie sfeer. En bij mij heeft het altijd wel huizen in mijn werk, jongen. En daar heb ik eerst nooit een antwoord op. Waarom moet ik huizen maken? Ik denk, waarom moet ik nou huizen? Maar dat sprutst me aan. En op een gegeven moment in die coronatijd, toen kwam het antwoord. Toen dacht ik, nou, haast tijd om nooit te denken. En in één keer heb ik een antwoord. Ja, die huizen zijn eigenlijk een metafoor van mezelf. Want in huizen, maar die veilig vielen, maar vertrouwd vielen. De kist die vertrierd haar, de kist helemaal diezelfde wezen. Nou, en elke keer komen toch die huizen weer om. En als nou die gouden wolkjes, dat hele liedje blauwe huisje, gouden wolk. Ja, ik vind mijn leven is eigenlijk een leven met een gouden rone. Dus dan kom ik op die kleur. En blauw is mijn favoriete kleur. Dat is keramiek. Ja. Ik ben sinds met keramiek bezig. En als dat huisje zink is op die chillen. Ja, die stond je voor. Ja. In mijn workshop stikken heel veel chillen waarom kom, want ja, het leven gliedert voorbij. Soms in een enorm tempo. Ja. En dan vind ik dat wel mooi. En op dat huisje zit ik sliek. Wegverwerken. Dus eigenlijk had iets uit de eerste riek, dat vindt en dat is mij. En dan komt eigenlijk het wat. En de eerste riek komen eigenlijk samen. Ja, het is ik een soort met verbinding. Hè? Ik vind verbinding met mensen, contact met mensen, het sociale. Ik ben ook altijd zeer geïnteresseerd in mensen. Jou daar ik nog les in, maar bij humanistisch vormingsonderwijs. En dan get ik ook levensvragen. En eigenlijk komt alles nou zo mooi bij elkaar.
Ja, en hast je het idee dat die stijl echt wat verloren is in de oren jaren? Of bood het toch echt op het waad en de kleur blauw hier te leven hoor? Ja, het verhoor het wel, maar dat van die huizen en die... Ik heb in het verleden broekte ik kleestermoppen. En het materiaal wat ik vind bij de timmerman in een container, dan klim ik in die container en dan ren ik er wat in om. En ik denk, ja, dat is wel wat het... De basis is wel hetzelfde blijven. Alleen, ja, dat was wel steeds technischer, het materiaal leren kennen. En wat is nou het meest grutskop? Wat was maken haast bij Gelieks? Nou, eigenlijk ben ik het meest grut op dat mensen er blied van worden. Het is wel toegankelijk. Het is ook wel herkenbaar en ik heb er wel een heel verhaal achter. Maar ja, het is laagdrempelig en mensen worden blied van. En ik weet soms niet eens meer, als ik bij mensen kom, als ik iets maken ga, dan kort, oh ja, ik denk dat heb ik maken. Zo, wist wel. Dus ja, ik maak zelfs een heel soort en heel divers. Ja. Nou, van een beetje is dus die opening van die jubileum-expositie. En dat is in de Zijsleven bij het informatiecentrum Terp Hegenbijnten. Maar hoe laat begint het daar? 3 uur is de officiële opening. Dus, we hebben er muziek bij, of ik heb er muziek bij. Ja, je meest niet spier. Maar dat was zelf net. En ik zelf nog even wat vertellen, heel iets. En ik liet het openingsverhaal een oor. En dan had ik een meest zien. En dat is tot en met 23 augustus. Tot en met 23 augustus dus. De opening van de jubileum-expositie van Wiep de Wit. Van een beetje dus in Hegenbijnten bij het informatiecentrum. Je bent al jaren welkom om daarheen te keren in ieder geval. Tieren dank voor de komst naar de studio. En alvast een heel soort willen en succes met je. Ja, dank u wel. Graag dien.